ik vind dat ook ambetant. Maar ja, kijk, hij is nog niet beter. Hij is er nog niet vanaf. Het is een voedselvergiftiging. Ja, kijk, dat kan blijkbaar toch lang in uw lijf zitten, denk ik. Hij zelf bellen. Ja. Je weet hoe dat mannen zijn, hè. Als ze ziek zijn. Nee, dat was mijn vader. Wat zeg je? Van de foodbar? Nee, dat denk ik niet, want die is er maandagmorgen mee opgestaan. Ja, maar ik zie u straks, oké? Allee, tada, dag Veronique, dag. Hier. Nu kunnen we het zeker niet meer stilhouden. Die foto. Maar dat is niet zo duidelijk, hè? Of denkt u dat? Maar natuurlijk. Iedereen die Benny kent zal hem direct herkennen. Ja, en als ze hem niet herkennen, hier, verdachte Benny C. Ja. Ja. Hallo. Ja, ze hadden even goed zijn naam vooruit onder die foto kunnen zetten. Zeg, maar mogen ze dat eigenlijk doen? Ja. Wat ik zo rap gelezen heb in het artikel, is dat ze alleen zeggen maar dat Benny verdacht is. Niet dat hij het gedaan heeft. Ja. Maar uiteindelijk voor de mensen is dat juist hetzelfde, hè? Oh. Ja, nee, ik ga me dat niet door laten doen. Ik ga gewoon werken. Niet iedereen leest de gazette, hè. Zeker niet bij VTB. Lisbeth, zouden we dat wel doen? Ja, pas. Ja, maar wat als de klanten nu daarop aanspreken? Allee. Maar die weten toch niet dat Benny C. mijn man is? Nee, ik ga gewoon wat broodjes smeren en mijn gedachten verzetten. Ik ga werken. Als ik hier thuis blijf zitten, dan word ik gewoon zot. Doe jij die gazet weg, want Stefanie moet dat niet zien. Hè. Die voelt dat al schuldig genoeg.